checkers van... En iedereen bij MTM is het heel tevreden. Zijn dit de chicks die hier stickers? Nee, die andere. Die stonden hier beneden. Ja, maar die heb Die andere twee die zijn zijn hier. Van gehad, weet je nog? Ja, die staan hier zo beneden. Zijn dat die? Ja. Nee, hier, die twee hiervoor. Die andere twee die stonden beneden daar. Heb je nog een paar stickers? Hallo, allemaal mensen uit de omgeving. Ja.